Hartelijk welkom allemaal. En we zijn met velen. En we zullen er allemaal nog een beetje over zitten dat er toch een beetje frisse lucht binnenkwam. Gewoonlijk zit ik degene die dat... Met een krakboom. Gelukkig niet hier over u. Krakboom. Meestal schrijf ik de afscheidsbrief voor iemand anders. Dus deze voelt een beetje raar eigenlijk. Dat ik dat voor mijn eigen moet doen. In 1980 kwam ik hier solliciteren. En toen zag ik een bewoner lopen met een gamel. Zo'n bakje van het leger, dat weten we wel. Hè. En ik dacht, oh my god, dat ga ik niet lang werken. En zie na 42 jaar later stond ik hier nog. En dan 20 jaar in de keuken heb ik een carrière switch mogen doen naar animatie. Dat was precies alsof ik terug zuurstof kreeg. En ik dacht, het eerste jaar, ik kan dat niet. En dat gaan ze na allemaal zien. Maar wat bleek? Ik kon dat wel. En eigenlijk, feitelijk, denk ik dat nog geren ook nog. En stilletjes aan, wordt er activiteiten waar ik meer en meer met een stempel begon op te drinken. Bijvoorbeeld de pannenkoeken, de wafelen, de notenclub, de verjaardagsfeesten. Ik begon dat eigenlijk allemaal een beetje aan mijn hand te zetten. Met veel plezier. En in die 22 jaar heb ik op heel veel diensten gestaan. Eigenlijk heb ik overal zo'n beetje gepasseerd. Zo. Maar dan kwam ik toch op dienst staan waar dat de bewoners een gezellige hoek missen. En die bewoners die pakten me in, die veroverden mijn hart eigenlijk een beetje. En dan zijn die er toevallig vandaag niet. Die zitten in quarantaine, dus ik ga die na vandaag echt wel missen. Ik weet niet of ze nog bijgekomen hadden, maar ik ga ze wel heel hard missen. Maar in ieder geval, ik kan alleen maar zeggen, bewoners en personeel van Narcis en Distel, merci om het met mij zo lang kwam te houden. Want dat is niet zo evident. Ik ga wel een beetje missen. En vooral de onzin die erover verkocht werd. Zoals over tijd nog, als het verkoopdag was van Dessel, ik mag geen onderbroeken kopen van de koning. Die heeft gezegd dat ik geen onderbroeken mag kopen. Die onzin, die ga ik missen. En dan die vrijwilligers. En ze zijn niet talrijk aanwezig. Wat ik zo schoon dingen kunnen mee doen. Verjaardagsfeest, restaurantdagen, pannenkoekenbak, notenclub, naaiclub. Te veel om op te nemen. Te veel om op te nemen. Die ga ik ook missen. En ik kan alleen maar zeggen eigenlijk, mannen, doe zo voort wat jullie zijn. Schitterend. Schitterend en merci dat ik mee heb gewerkt. Maar in die 42 jaar heb ik toch ook nog wel een klaar projectje gehad in de Hestgoorstraat in Hestoudenberg. Namelijk mijn gezin. En dan ben ik ongelooflijk trots dat ik een stukje ervan kan voorstellen. Namelijk mijn fantastische dochter en mijn lieve schoonzoon. En toevallig of niet, maar ze hebben mij verrast, daar zit nog een deel van mijn familie. Mijn lieve zoon, mijn man, mijn twee kleinkinderen, mijn lieve schoondochter. Ja, ze hebben mij gepakt. Ze hebben mij gepakt eigenlijk. Merci mannen allemaal. Maar alleen, met enige trots kan ik dus de muzikanten voorstellen, Alex Vertongen, mijn dochter, en mijn schoonzoon Ralf. Die gaan hulle meenemen in hun muziek. Wat dat die juist gaan brengen, dat weet ik niet. Maar dat schoon was aan, hè. Dat kan ik hulle naal beloven. En wat ik wel weet is dat geen purperen hagels zijn, want dat kennen die jonge mannen niet meer. Hè. Allee mannen, zet hulle handen op je, geef ze het warm applaus. Alex Vertongen en Ralf Hermans. Voorbereid. Dus C, nog even geduld en dan gaan wij naar de voorstel van Alex. Okay. Wat moet ik verstaan? We hebben een snijdersbanklied. Kan iedereen mij horen? Ja. Dus we hebben een snijdersbanklied eigenlijk voor C gemaakt, een beetje ineengeknutseld. Iedereen kent misschien wel een snijdersbanklied. Ik stel een vraag en jullie antwoorden wat ja dat is. Hier heb ik afbeeldingen hangen.
collega's lopen ook wel rond met de tekeningen die dan we gaan zingen. Dus we beginnen eigenlijk met het refreintje. En dat gaat als volgt. En we zijn met z'n allen naar Damian geweest. Het was daar reuze gezellig feest. En is sinds op het ook pensioen. Daar geven we haar een dikke zoen. Al in de maneschijn. En nu pagina 1. En is dit zee als chef cuisine? Ja, dat zie ik als chef cuisine. En gebruikt zij dan een snijmachine? Ja, ze gebruikt een snijmachine. Snijmachine, chef cuisine. En we zijn met z'n allen naar Gania geweest. Het was daar een reuze gezellig feest. En is dit zee op pensioen? Dan geven we haar een dikke zoen, al in de maneschijn. En maakt hij ons een pannenkoek? Ja, ze maakt een pannenkoek. En pompt recept uit ons kookboek? Ja, recept uit ons kookboek. Ons kookboek, pannenkoek, snijmachine, chef cuisine. En we zijn met z'n allen naar Damian geweest. Het was daar een reuze gezellig feest. En is dit zee op pensioen? Dan geven we haar een dikke zoen. Al in de maneschijn. En is dit zee als platen praten? Ja. Als platenprater. En is dit zee als zaal uit water? Ja, de zee als zaal uit water. Zaal uit water, radioprater. Ons kookboek, pannenkoek, snijmachine, chef cuisine. En we zijn. Merci allemaal om zo goed mee te zingen. Merci voor dat je neer te steken. Ik ben helemaal geroerd. Maar ik ga nu het woord geven aan de muzikanten. Geniet ervan. Ik weet niet of ik dat nog wil opvolgen. Zelfs mij ontroert het dat er zoveel volk is voor ons moeder. There is wonder in most everything I see.
zijn niet, het moet niet allemaal Nederlandstalig zijn, maar er zijn echt ook wel heel veel goede Nederlandstalige nummers. En je mocht met Engels ook, je mocht sowieso altijd meezingen, want zingen is leuk. Maar deze gaan we ook wel kennen. Ze lag te slapen. Ik vroeg haar gisteravond, wacht op mij. Misschien ben ik vanavond vroeger vrij. Ze knikte wel van ja, maar zei ik mij. Nu sta ik voor je. Ben we blijven hangen in de kroeg. Zo'n nacht te weten heb ik nooit genoeg. Hoe was het? Dat was alles wat ze vroeg. Makes you laugh.
Het volgende nummer is van Billie Eilish. Dat is een hele jonge dame. Die is nog maar 16 jaar en die is heel bekend. Onder iedereen, maar hier misschien ook. Thank you.
house walls appear. Maybe that's a bundle. Couldn't even put up a fight. It didn't even make a sound. I swore I'd never fall again. But this don't even feel like falling. Gravity came again to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I had you break. Singing in the top of our lungs on the day we fell in love.
Verfrissing is onderweg, zie ik. Later. Als ze mag kiezen tussen tante Lex en watermeloen, is de keuze wel stem. You
Adam en This is a shout out to my ex. Heard he loved somebody chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that boy, I'm over it. I hope she didn't let us say thanks. Hope she ain't thinking it like I did, babe. Took 4 long years to call it quits. Over it. Yes, I should say thank you for the help.
dan no more. Cause now I'm living so legit. Even though you broke my heart too, baby, but I stand right back, I'm so brand new. Pouring my lips up over you. Yes, I should say thank you for the haters and the tattoos. Oh, baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you really cracked the man. You made my heart break and I'm making who I am. It's my ex. De volgende kent ook iedereen. Mijn koortje is los. En je mag zeker meezingen. De tekst is Halleluja. Dat is gemakkelijk. Oh,
Nu is het een beter om te dansen. Ze heeft ook de parel mogen aandoen van Boeken. Zomaar de juwelen nu al pikken. Hey, give me your, attention, baby. Gotta tell you a little something about yourself. Vuur van hoop en twijfel in je ogen, en ik denk.
jou en mij. Ik doe de lichten uit en de kamer wordt nu donker. Straatlantaarn buiten geeft wat licht. En de dingen in de kamer worden vrienden die gaan slapen. De stoelen staan te wachten op het ontbijt. En morgen word ik wakker met de geur van brood en honing. Straatlantaarn, de zon ligt in je armen. En de dingen in de kamer, ik zeg ze wel te rusten. Vanavond gaan we slapen en morgen zien we wel. Bye.
hè? The soldiers. Alle geluk dat ik een danser heb meegebracht. Hebben wij sjaals, hè? Wat kostte jij zo per uur? €2? Ah, dat valt mee. We zien geweld op het journaal, in de strijd voor idealen, voor profijt. Voelen we ons schuldig, maar denk ook je wij. Je vraagt je voortdurend af waarmee we bezig zijn. Liefde verjaagt oneenigheid, reinigt je ziel, begraaft de strijd. Gewoon beginnen bij jezelf. Langzaam naar buiten toe, neem elkaars handen, smeet naar die banden toe. Hoor je die berenkreet, geen mens bracht dat leed. Soldiers of love, vuur in de af. Geen kogels meer, alle wapens meer. Soldiers of de hele wereld met een vlag, waarop iets grote lezen staat. Wij willen vrede en geen haat. United we stand, together we will fall. Leg alle wapens neer, geen oorlog meer. Soldiers of love, vuur neemt de af. Geen kogels meer, alle wapens neer. Soldiers of van binnen kwijt ik weg van de pijn. Losse lijn.
handen mij gezicht. Porselein, verbrijzeld door je laag. Porselein, poreus en onderhuids. Als een winnaar haal jij me onderuit. Mijn gedachten slaan op hol, ik verval weer in mijn rol. Zal mijn eigen gang wel gaan als een winnaar. Ik kan vechten als een vrouw, zoals ik strijden zal om jou. Ruim de vijand van de baan als een winnaar. Maar van binnen ben ik broos, heel geremd en hulpeloos. Ik van binnen ben benederd en boos. Change.
u bent. Nog ene dat ik vroeger met ons moeder altijd zong op reis. Van comme il faut. Schone schep. Want ik weet niet of jij dan ons moeder kent, maar die doen niet al schone schijn. Hè? Het is wat dat je ziet, dat is het. En dat is top. Het lijkt alsof een boom nog steeds een boom en dan een straat nog een straat is. Alsof een dag nog steeds een dag is die van elke dag duplicaat is. Niks aan de hand, oh dat lijkt het niet. Niks aan de hand, schone schijn. De zon komt op, de nacht gaat op in rood. Wat voor jou het signaal is, te doen alsof er niets veranderd is en dat alles normaal is. Maar hoe zacht je ook praat, ik hoor het in je woorden en hoe lief je ook kijkt, het is je blik die me kwelt. Hoe je ook praat en doe alsof je neus bloedt, de kogel zit klaar, de dagen zijn geteld. Doe dan, breek me, verscheur me, laat geen spanner. Kom op, sla dan, raak me. Zet dan best maar op een keer toe. Doe me dan bloeden. Vertrap me keer op keer toe. Zeg het dan, zeg het nu. Ik wil niet mee. Ik doe alsof de weg open ligt en niet met twijfels bezaaid is. En jij die zegt, als ik praten wil, dat dat niet waar het om draait is. Niks aan de hand, oh je zegt zo. Niks aan de hand, het is net dat wat me kwelt. Hoe je ook zwijgt, en doet alsof je neus bloedt. De kogel zit klaar, mijn dagen zijn geteld. Doe dan, breek me, verscheur me, laat geen spanner van me heel. Kom op, sla dan, raak me, zet dat mes maar op mijn keel toe. Doe me dan bloeden, vertrap me keer op keer toe. Zeg het dan, zeg het nu, ik wil niet meer. Feeling a little peculiar.
And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? Come on, you're in. And I say, you are.
Amai zeg, hoe hartverwarmend is deze? Dank u wel. Dank u wel. Nee. Ja, ga jij iets zeggen? Alles zeg het. Ik ben vandaag heel flink geweest. Maar dat is echt waar. Je bent heel flink geweest en ongelooflijk gedanst. Maar dan hebben we nog de vrijwilligers, Rita. Waar zit ze? Ah. Die had nog iets, blijkbaar. Ik ga de micro doorgeven. Zedi heeft voor heel veel mensen heel veel betekend, maar ook heel veel voor de groep van de vrijwilligers. En, hoorde je al dan niet? Ja, die zijn al een beetje ouder, die zijn ook al een beetje doof. Hè. Die vrijwilligers bedoel ik, mannen. Maar als ik met pensioen gegaan ben 2 jaar geleden, heb ik van zijn een pracht van een afscheidsbrief gekregen. Ik heb die ingekaderd, die hangt als ik met een trap op ga en elke avond bekijk ik dan een keer. En als ik nog goed wakker ben, dan lees ik dat ook elke keer. Dus ik dacht, ik ga proberen van ook iets op te schrijven. Ik kan het niet gelijk zeggen, maar ik heb geprobeerd. Hè. Dus lieve zee, na een lange loopbaan bij Damiaan, waar het belang van de bewoners altijd centraal heeft gestaan, heb je de beslissing genomen dat aan je inzet een einde mag komen. Die is geen 65, dus die heeft ons zelf gekozen, hè, mannen. Al die jaren heb je in je job veel energie gestoken. Maar de tijd om wat meer te gaan genieten is nu aangebroken. En als ik zie wat een fantastische familie dat je hebt, verstun ik dat helemaal. Jij bent een vrouw met heel veel talenten en tonnen energie. Een vrouw om van te houden. Eentje met ook heel veel fantasie. Organisatietalent, goed lachs, altijd in de weer voor grote en kleine evenementen, keer op keer. Heel veel mensen zullen je met spijt zien gaan. Het zal nooit meer hetzelfde zijn voor de bewoners van Damiaan. Wie gaat er nu mooie teksten schrijven die ons altijd bij zullen blijven? Wie doet de voorbereidingen van de pannenkoek 2 keer per jaar? En wie staat voor de vrijwilligers ook altijd klaar? Wie gaat Damiaan laten zingen? Wie staat er klaar om te springen? Wie gaat verzoekjes voor Radio Damiaan selecteren en ze dan ook nog op een gepaste wijze presenteren? Wie zorgt voor een feestelijk ontbijt, een lunch of een koud buffet? En wie zorgt dat alles ook nog wordt klaargezet?
Wie gaat verhalen vertellen of voorlezen uit een boek? Wie komt met een leuke quiz uit de hoek? Wie zei, oh wie? We kunnen nog wel een tijdje verder gaan, maar het blad was vol. Hè. Het is wel duidelijk dat we gaan missen voortaan van alle vrijwilligers van Damiaan. We hebben ook nog een cadeautje voorzien, maar dat willen we ze alleen laten uitpakken. Daar zit ook een gebruiksaanwijzing bij van wat dat je daar allemaal moet of kunt mee doen. Amai, een hoorapparaat, ik doe er al. Mag ik aan een kus geven? Dankjewel, lieve vrijwilligers. Merci, mannen. Merci allemaal. Je hebt er allemaal mee een feestje van gemaakt. Het is eruit gaan met een bang. En dat wou ik eigenlijk. In stilte verdwijnen is niks voor mij. Nee, ik heb te veel met muziek gedaan. Ik heb te veel mensen niet gekend. Dus super, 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 super. En heb ik al super gezegd? Hart bedankt. En allemaal wel thuis. En misschien kom ik Ellen nog wel eens even als tegen in een draai, wie weet. Hè? Allemaal nog een heel fijn leven. En tot de volgende. Dank u.